Goedenavond dames en heren. Vanavond zijn we in Heerlen bij het Parkstad Limburg Theater voor de Limburgse première van The Color Purple. Eens kijken welke musicalsterren we voor de camera kunnen krijgen. Naomi, het Limburgs publiek heeft een fantastische avond gehad, maar als ik jou zie stralen op het podium, ja, volgens mij geniet je er zelf ook met 200% volle teugen van. Ja, het is ontzettend bijzonder om de rol van Silly te mogen spelen. En voor mij denk ik Limburg toch ook wel weer extra bijzonder, omdat mijn schoonfamilie woont in Limburg. In een klein dorpje bij Maastricht. Okay. Dus het voelt ook een beetje als thuis, in een thuiswedstrijd, maar toch een beetje anders. Een soort van tweede thuiswedstrijd. Ja, het is gewoon elke avond weer een feestje om deze musical te spelen. Gewoon omdat het... we zijn heel blij dat we dit verhaal mogen vertellen. Het is een verhaal dat zich in de jaren 20 afspeelt, maar nu anno 2018 nog steeds heel erg actueel is. En ja, we zijn gewoon heel blij dat we dit naar de mensen mogen brengen. Ik denk dat het mooie is van The Color Purple. Het is een heftig verhaal over de gevolgen van de slavernij en mishandeling en geweld. Maar het gaat over hoe overkom je je tegenslagen? Hoe vind je de kracht in jezelf als mens en als vrouw? En ik denk dat het mooie is, we hebben Janine Larose die ook is genomineerd voor beste vrouwelijke bijrol. En zij brengt ook nog in die heftige tijd een humor, een sterkte, een grap. Dus dat is ook voor het publiek. Je merkt ook hier in Heerlen, er wordt ook gelachen. Het is niet alleen maar tranen, mensen zijn geraakt, mensen moeten lachen, misschien zijn mensen soms boos. En dat is het mooie van musical, dat het al die emoties afgaat. Die afwisseling, dat is ook wel belangrijk. Niet alleen maar 90 minuten lang. Precies, dat niet dat je denkt, oh god, ik dacht dat ik een avondje uitging. Maar ik denk dat dat juist het mooie is, dat het de combinatie daarvan zo goed klopt bij The Color Purple. Het is inderdaad wel een musical met een stevig verhaal, een prachtige story. Kijk, wij willen maar theater hebben waarvan we eigenlijk zeggen, het is een betekenisvolle ontmoeting. Je treft die acteur en die heeft jou een verhaal te vertellen. En dit is bij musical meestal wat lichter van aard. Hier gaat het natuurlijk toch gewoon over 3 sterke vrouwen. Vrouwen die toch niet het geluk van het leven aan het begin van de voorstelling hebben. En uiteindelijk toch door die kracht uiteindelijk wel die stevige mens worden die ze uiteindelijk zijn. En wat ik er vooral heel tof aan vind, ik denk dat jullie dat ook is opgevallen. Dit is de eerste musical waarbij er alleen zwarte mensen op toneel staan. Ja. Maar ik denk uiteindelijk dat dit verhaal zo universeel is. Het is een verhaal wat verteld wordt door zwarte mensen. Maar het is gewoon een universeel verhaal. En voor mij gaat de wereld daarover. Dat we eigenlijk, maakt niet uit wat voor kleur we hebben, we maken dezelfde dingen mee. Ja. En daarom is het ook zo'n feest om dit elke avond te vertellen. Het is wel gewoon echt een musical voor fijnproevers. Het is ook wel een musical waar je wat meer, bijvoorbeeld ook wat toneelpubliek op krijgt. Publiek wat net wat meer, ook wel dat verhaal boeit. De echt mooie muziek eronder zit, de prachtige zang natuurlijk die er zit. En ja, en toch ook een beetje de jazzy muziek hier en daar, de gospelachtige muziek. Dat zijn toch wel elementen die ook ander publiek aantrekken, anders dan normaal musicalpubliek. Maar ik heb ook musical-liefhebbers die van de week gewoon 4 keer komen. Omdat ze het zo uniek vinden dat het hier staat, dat ze dat dan ook graag 4 keer zien. Dan ook nog een nominatie. Beste vrouwelijke hoofdrol. Wat denk je? Ja, alleen de nominatie al. De nominatie al en je bent met Pia Douwes. En gewoon zulke grote mensen waar ik vroeger als kind dat ik naar Elisabeth ging. En die eerste Evita 10 jaar geleden. En nu sta ik er gewoon tussen. Ja. Kijk het toch? Het is een soort van, voor mij is The Color Purple een slagroomtaart waar geen kerstje meer bij kan. Er zijn al zoveel kerstjes op. Ik mag spelen in grote zalen van Nederland. Ik heb een fantastische cast. Ik ben zo gelukkig. Ik ben intens blij. En dit is gewoon super. Ik zou zeggen, iedereen, komen jullie kijken. Vrijdag, zaterdagavond nog om 8 uur. En zondag om 2 uur een matineetje. Dus ik hoop jullie te zien. Verkoopt zich vanzelf.